Welkom bij RTV Scheldemond. Mijn naam is Jan Rubens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor Chinese cultuur en de Chinese taal. En daarom zijn aangeschoven Ria van Gelder Pavort, doe ik het weer fout. Ja. En Niels German Taalman. Ja. Van harte welkom. Dankjewel. Goed, hoe is jullie contact met China? Hoe kom je zo aan de Chinese taal? Dat is voor mij eigenlijk begonnen al heel jong. Want ik was helemaal gek op het oplossen van rebussen. Je kent ze wel van die dingen waar je dan de K is een M en man moet veranderen. En al van die plaatjesdingen. Toen ik ouder werd, dacht ik van, er zijn vast ook wel talen die op die manier werken. Nou, dan had je Egyptisch met die hieroglyphen en je had het spijkerschrift. Maar ik dacht, daar kan je niks mee. En toen dacht ik, Chinees. Dat is ook allemaal van die figuurtjes en karakters. Dus zo is het eigenlijk begonnen bij mij. En hoe is jouw contact met West-Vlaanderen? Waar kom je vandaan? Ik kom uit Amsterdam oorspronkelijk. En nu woon je in? IJsendijken. IJsendijken. Ja. Goed, en Niels, hoe kom jij zo in China terecht? Ja, ik ben in 2006, zei mijn man van, wat lijkt het je wat om met het hele gezin naar China te verhuizen? En in eerste instantie dacht ik van, naar China, dat vond ik best wel een hele grote stap. Maar ik heb mijn baan in het onderwijs opgezegd en wij zijn met z'n allen naar China vertrokken. En daar ben ik Chinees gaan studeren aan de universiteit voor Chinese medicijnen. En welk jaar was dat? Dat was in 2006. Dus we hebben daar van 2006 tot 2009 hebben we daar gewoond. Helemaal goed. Ja. En hoe hebben jullie dat ervaren om in China daar te leven en te wonen? Ilse? Ja, ik vond dat in eerste instantie een gigantische grote stad. Want je ziet van alles. De eerste indruk was voor mij overweldigend. Supermarkten waar je echt zoveel nieuwe producten ziet. Ik ging ook de eerste weken naar de supermarkt en kwam ik met niks naar huis. Omdat ik niks kon lezen. Ik kon niks verstaan. En ik kende een heleboel producten niet. Dus het was echt heel overweldigend. Maar wel een enorme uitdaging. En Ria, jij bent ook in China geweest? Ja, ik ben in China geweest. En hoe heb jij het ervaren? Nou, ook overweldigend, maar op een andere manier. Want China, dat ontwikkelt zich zo verschrikkelijk snel. Dat is ongelooflijk. Dus als ik mijn eerste indruk van China moet geven, dan zeg ik het is één grote bouwput. Ze bouwen er 6-baanswegen, ze bouwen er flat na flat na flat. Het is ongelooflijk. Waar je kijkt, kijk je, maar overal wordt er gebouwd. En Chinezen die denken eigenlijk niet op de korte termijn, als in 5 tot 10 jaar of zo. Chinezen die denken in termijnen van honderden jaren. Dus dan rij je in China op een 6-baansweg, want dat is wat ze over 150 jaar daar nodig denken te hebben. En dan rij je dan met 25 auto's. Nou, dat vind ik dus ook heel bijzonder. Dat is heel bijzonder, ja. En ben je ook door je ouders op Chinese taal gekomen? Nou, op de taal niet, maar wel op China. Cultuur? Cultuur, ik weet niet of je het zo noemt, meer politiek eigenlijk. Vertel. Want mijn ouders die zijn hun hele leven lang lid geweest van de Communistische Partij van Nederland. En anders dan in mijn jeugd heel veel mensen op Amerika georiënteerd waren mijn ouders op het Oostblok georiënteerd. En heel veel mensen van mijn generatie die zijn opgegroeid met de Koude Oorlog en met angst voor alles wat te maken had met Rusland, met China, met Oost-Duitsland. En mijn vakantielanden toen waren Tsjechië en Oost-Duitsland. En Rusland ben ik niet geweest met mijn ouders, maar mijn broer dan wel. En China, dat konden we toen niet betalen. Maar dat was dan wel een droom van me. Want met die achtergrond wil ik dan eigenlijk ook wel een keertje naar China toe. Oké, Ilse, hoe zijn jullie nou aan elkaar gekomen? Want de kijkers zullen zich dat wel afvragen natuurlijk. Ja. Vertel. Ja, toen wij teruggekomen zijn in Nederland, ben ik verder Chinees gaan studeren aan de universiteit in Gent. Omdat ik dacht van ik heb toch wel iets speciaals en dat kunnen er niet zoveel. Dus toen dacht ik van, daar kan ik vast wel iets mee gaan doen. En toen kwam op een gegeven moment belde Ria mij op en die zei, ik wil Chinese les volgen. Zou jij mij Chinese les willen geven? En toen bleek zij eigenlijk wel al heel veel te kunnen. Ze had heel veel karakters geleerd en had al heel veel zelfstudie gedaan. Maar het miste eigenlijk de spraak en het luisteren. En daar focussen we nu voor het meeste op. En waar zien jullie dan elkaar?
Waar geef je dan les? Bij mij thuis. In Hulst. Ja, in Hulst. Dus Ria komt naar jou toe. Ja. Dan heb ik natuurlijk een vraag. Zouden jullie een klein lesje kunnen doen hier voor de camera? Dat kunnen we wel, hè? Ja? Ja, maar natuurlijk kunnen we dat. Vooruit, ga je gang. Ik even hou even kijken. mijn mond. Je gaat me niet af laten gaan, hè? Jij mij ook niet, hè? Dus even kijken. Even toelichten, wat gaan jullie nou doen? Dus een lesje doen, zoals je altijd doet, Ilse? Ja, maar meestal hebben we er dan een bandje bij. Of Geluidsbandje? Of een DVD, een CD. En waar we de geluidsopnames op hebben staan. En waar we dus, dan moeten we dus die opdrachten Oké. beluisteren en dan antwoord geven. Dus jullie gaan nou een lesje doen? Zullen we die doen? Ja. Ga jij hem voorlezen? Nee, jij gaat hem voorlezen en dan zeg ik hem Jij zegt hem nou, oké. Ninar bushufu, Ninar bushufu, 我头痛，我不想吃东西。我头疼，我不想吃东西。 En dan kunnen jullie ook even in het Nederlands toelichten. Ja, natuurlijk, ja. Hè, wat als... 我头疼, ik heb hoofdpijn. 我不想吃东西, ik wil geen dingen eten. Oké. Ja. En ninar, bushufu, betekent waar voel je je niet lekker? Wat is er aan de hand eigenlijk? Het is dus eigenlijk een les over een dokter die een patiënt bevraagt. Ja, en dan vraagt hij van, fa xiaoma? Dan zegt hij, heb je koorts? En dan zegt de patiënt, ja, Moet mag ik jij het zelf lezen? Ja, voorlezen? lees jij maar, ja. Je kunt het. 我也不知道，就是觉得冷。 Ja, Heb ik het heel goed Ja, uitgesproken? heel goed. Ja, heel goed. Dus ik zeg, 我也不知道, dat weet ik eigenlijk niet. En dan het vervolg van de zin is, en ik voel me ook koud. Ik heb het koud. Ik heb het koud, ja. Dus ja, dan heb je zo'n stukje tekst en dan komen er van die kleine opdrachten. En dan gaat het natuurlijk heel erg snel. Als je dus mee wil doen aan zo'n examen, HSK-examen noemen ze dat. Als je daar aan mee wil doen, dan moet je deze stukjes tekst kunnen luisteren en gelijk antwoord kunnen geven. Oké. Dus dat is best een behoorlijke opgave. Ja. En welke Chinese talen zijn er dan, Ilse? Nou, ik geef Mandarijn. Ik kan ook alleen maar Mandarijn. Maar er zijn heel veel verschillende Chinese talen. Maar Mandarijn is de taal die in heel China gesproken wordt. Dat is ongeveer 1,2 miljard mensen. Dat zijn er heel veel. Ja. En die karakters, kun je die ook even toelichten dan, die tekens? Ja, Heb je daar ook beeldmateriaal van? Of, daar heb ik ook foto's van. Wat het hele moeilijke maakt aan de Chinese taal is dat er 4 verschillende tonen zijn. Dus bijvoorbeeld het woordje ma, dat kun je uitspreken ma, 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 ma. Nou, dan heb je dus, er zijn dus 4 verschillende betekenissen. En wat betekent die dan? Dat is moeder, of hennep, of paard. Wat was er de andere 4? Dat weet ik nou even niet meer, dus het schiet me niet zo te binnen. Maar dan bestaat de kans, als je het verkeerd uitspreekt, dat je dus paard zegt tegen je moeder. Oké. Ja, dus Nou, dat is wel van belang dat je de toon goed uitspreekt. Maria, dat is toch wel bijzonder moeilijk dan, omdat... Dat is verschrikkelijk. Ja, Ja, maar Nee, het is nog steeds een uitdaging. Het is absoluut een uitdaging. Als ik het lees, dan gaat het wel. Maar voor mij is het moeilijkst als ik het hoor, om dan meteen te herkennen van, oh, dit is niet hao, goed. Nee, nu zeggen ze hao. En dat is nummer. Ja. En dat is gewoon heel erg lastig. Oké. Jullie hebben ook wat attributen meegebracht, begrijp ik. Ja? Kunnen we daar een kleine sortering van doen, om dat de kijkers te laten zien? Nou, ik heb het karakter Fu meegenomen. En dat is het karakter voor geluk. En met Chinees nieuwjaar hangen de Chinezen dit karakter ondersteboven op de deur. En waarom ze ondersteboven? Nou, ze houden heel erg veel van, je hoorde al dat heel veel karakters op elkaar lijken. Ze zeggen dan Fu Taole. En Tao heeft 2 betekenissen. Dat is omgekeerd, maar dat is ook komt naar je toe. Dus als je het karakter Fu omgekeerd ophangt, komt het geluk dus ook naar je toe. Nou, Dus dat is wel een is over nagedacht, leuk hè? wetenswaardig. Ja, helemaal goed. Zal ik hem even aanpakken? Ria, En je jij had ook nog nog wel bij, iets? hè? Ik heb dit bij me. En zo is het voor mij begonnen in 1987. Want ik wilde altijd al iets doen met de Chinese taal. En toen was ik begin 30. En wat was mijn geluk? Toen begon de Chinese cursus Ni Hao.
En op de televisie met Astrid Joosten. Misschien heeft iemand hem wel gezien. Dat is mijn generatie waarschijnlijk. Ja, dat denk ik, dat denk ik. En dit is dus het karakter voor nie, jij. En dit is het karakter voor hao, goed. En samen betekent dat hallo. En zo ben ik begonnen met de Chinese les. Alleen toen was ik begin 30 en baan en kinderen en druk. Dus ik kwam nooit verder dan les 6. En dan dukte het weer in en dan begon ik weer en dan weer. Ik kwam nooit verder dan les 6. Het is gewoon te moeilijk om het in je eentje te doen. Ja. Dus nou ja, toen heb ik uiteindelijk jaren later Ilse ontmoet. Misschien wel leuk om daar nog even iets over te vertellen. Omdat het karakter, een gauw, dat is een karakter dat bestaat uit het deel nu, vrouw, en het deel tse, zoon. En dus een vrouw met een zoon is goed. Oké. Ja, dus ze zijn ook heel blij als ze een zoon krijgen. Dat is al algemeen bekend. Zoon is belangrijker dan de dochter. Nog steeds? Ja, dat is nog steeds wel. Ja. Okay. Ja. Heb je nog meer attributen die... Nou, we hebben natuurlijk ook wat stukje cultuur meegenomen. Kijk. Dat is vast wel bekend. De Xi'an Warriors uit Xi'an. Door de eerste keizer Qin Shi Huangdi. Die heeft dus een graf gegraven. Die heeft dus zijn keizer of zijn hulpmannen voor in zijn graf, zijn soldaten in zijn graf en zijn paarden, heeft hij allemaal van tevoren laten maken. En toen hij gestorven is, zijn al die mensen die geholpen hebben om het maken van dat graf, zijn allemaal levend meebegraven. En in 1974 geloof ik, zijn een paar boeren die op het land aan het werk waren, aan het graven. Die zijn per ongeluk op een soldaat gestuit. En toen hebben ze, dat was dus de vondst van de eeuw. Oké. Ja. Zeg, en dan hebben jullie ook namen, hebben jullie nog een beetje verzonnen, dacht ik, hè? Zo voor jullie zelf, in het Chinees. Ja. Ja, ik laat me helemaal verrassen hoor, Ilse, vertel. Ja, mijn Chinese naam is Gan, Lise. Gan, je begint met de achternaam. En Gan is, mijn man die kreeg, omdat hij daar ging werken, kreeg hij van de Chinese overheid de naam. En ze gaven hem German, gaven ze de naam Gan. Mijn vader, dus German, die wordt Gan, ja. En mijn vader heette Han, dus ik vond het heel leuk dat ik zelf ook de naam Gan kreeg. Ja. Dus ik heb zelf ook die naam Gan aangenomen als achternaam. En ik heb zelf de naam Lise gekozen, omdat ik zelf inmiddels karakters kon lezen. En toen heb ik zelf gekozen om mijn naam de eerste 2 letters om te draaien. Il werd er dan Li en Lise en dat betekent mooie kleur. Dus Ilse werd Lise? Lise en mooie kleur. Dat is natuurlijk geen naam die de Chinezen zelf zouden kiezen. Maar als buitenlander vond ik dat wel heel leuk. En nu is dat in mijn bedrijf wel heel leuk. Lise is, rood is dan ook mijn bedrijfskleur. Oké. Ja. En Ria? Ik heb geen achternaam in China, want ik heb daar nooit gewerkt. Ik was alleen toerist. En ik heb voor mezelf wel een voornaam bedacht, maar dat is heel lastig. Omdat de rrr, dat is erg ingewikkeld voor Chinees. Ja, dat lukt gewoon niet. Dat is ook als we naar een Chinees restaurant gaan. Dan wordt dat. Ja, dan maar ik heb gekozen voor niet l, maar r. Het klinkt nog een klein beetje als r, ja. En r is zon en ja is eend. En dat is ook een naam die zouden Chinezen nooit voor zichzelf kiezen, want je noemt jezelf geen zonnige eend. Maar ik heb platvoeten als Donald Duck, dus ik vond het voor mijzelf wel heel toepasselijk. Nou ja, en heb je ook nog iets voor mij dan? Ja, ik heb een hele leuke naam voor jou gevonden. Ja, ik heb je achternaam Lo. Rubens. Je moet natuurlijk iets kiezen wat een beetje lijkt op, dus ik heb voor je achternaam gekozen voor Lo. En dan je voornaam Ja-ne. En dan is ja is eend, want ik weet dat jij ook het programma doet in mijn eentje. In mijn eentje op pad. Eend, dus ik dacht een eend. En dan ne is luidroepend. Dus ik noem jou gewoon de luidroepende eend, want jij bent ook stadsomroeper. Nou, dat is toch wel goed verzonnen. Ja, dat vond ik wel leuk. Ik krijg er gewoon een kleurtje van. Met 2 mooie dames hier. Goed, zijn er nog meer attributen? Of ik denk dat we het hier maar bij laten, denk ik, zo niet? Ja. Behalve natuurlijk Ria. Jij wordt nu even omgewisseld door iemand. Je hebt er nog iemand uitgenodigd, Ja, ik heb nog iemand uitgenodigd. Ja, Jente. Jente? Ja, Jente is mijn jongste student. Ja. En die heeft ook een heel leuk verhaal. Goh, nou, dan gaan we verder. Ria, hartelijk dank. Ik vond het hartstikke leuk. Ja, ik ook. Nou, dankjewel voor je bijdrage. En nu mogen we verwelkomen Jente Perdaan. Dag Jente, Hoi. Van harte welkom. Dank je. Jente, ik ga je een paar vragen stellen, want jij komt uit China. Ja. Wanneer ben je daar geboren? 2004.
2004, Ja. dus 15 jaar geleden? Nee, 14 jaar. 14 jaar, je wordt nu 15. Ja. Helemaal goed, heel alert. Vertel, hoe is jouw terugblik eigenlijk op je jongste tijd, wat je kunt herinneren uit China? Ja, mijn pleegouders. Ik heb in een pleeggezin gezeten. En kon ik wel een beetje de ruimte herinneren waar ik was. Maar niet superveel. Een heel klein beetje kan ik een beetje herinneren. Nou, het is zo dat we een mooi filmpje hebben, dat jij op een skippiebal zit. Ja. Zullen we er even naar gaan kijken? Ja, Ben je is goed. ongeveer 2 à 3 jaar, hè? Ja. Oké, laten we even kijken. 驾驾驾，牛气冲天。揸出嚟揸，揸揸。冇，小心啲，冇揸反牛，隻牛都反車，反牛啊，唔係反車啊。揸係阿哥嗰度啊。 Zo Jente, dat zag er heel speels uit. Ja. Je hebt ook wat attributen meegebracht, kun je die even laten zien? Ja. Toen ik uit het kinderthuis werd geadopteerd, zeg maar, toen ik wegging, toen kreeg ik dit, zeg maar, afscheidsbeeldje. Het staat op Guangzhou Social Welfare Institute. Ja. Ja, instituut, ja. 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 En je had ook nog wat kleding heb je meegenomen Ja. om te laten zien. Dit, Echte Chinese kleding. dit jurkje had ik echt aan toen mijn ouders me ontvingen, zeg maar. Ja, de familie Perdaan. En deze kleine schoentjes, Ja. hele klein. Dus En dan heb je ook nog een rol bij, zag ik. Toen ik heb 5 jaar geleden heb ik een roots, zijn wij Even zien. zijn we teruggegaan naar China. Ja. En toen waren we bij zo'n hele supergroot centrum, ja, winkelcentrum. En toen vroegen ze of wij dit wilden laten maken. En dit zijn Guangyu Shan in het Chinese karakters. En dan staat hier maar gewoon Jente, mijn naam, ernaast. Oké. Wat wel koraal en parel betekent dus. Dat is Koraal wel, en parel. ja. Geweldig symbolisch. Ja, mooi hè? Goed, maar jij zit nou op les bij Ilse, begrijp ik? Ja. En hoe lang al? 3 weken. Oké. Nou, dan wens ik jou heel veel succes natuurlijk. En Ja. Ilse, behalve, je doet nog een aantal andere dingen, maar je hebt nog iets meegenomen om te laten zien aan mensen, een tijdschrift begrijp ik. Ja, want mijn Chinese ervaringen die heeft zich uiteindelijk voortgezet. Niet alleen met mijn Chinees lesgeven, maar ik studeer, zoals ik al zei, aan de Universiteit voor Chinese Medicijnen. En ik was altijd heel erg geïnteresseerd in Chinese geneeskunde. En ik ben dus voetreflexologie gaan studeren. En in de Via Vivo van deze maand staat er een heel artikel over voetreflexologie in. En dat is eigenlijk waar ik me nu mee bezig hou op het moment. Nou, helemaal goed. Ja. Dat lijkt me een heel mooie afsluiting. Dankjewel. Succes met alles, jullie allebei. Beste mensen, kijkers, jullie weten nu heel veel van de Chinese taal en de Chinese cultuur. En allemaal bij Scheldemondig. Goed, Ilse, hartelijk dank voor je komst. Dankjewel. En alles wat Voor je de bijgedragen uitnodiging. hebt. Ook van harte bedankt. Dankjewel. En succes allebei. Dankjewel. Oké.